Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierdaai Partners Vermogensbeheer. Daar klinkt het laatste fluitsignaal. Cambuur promoveert naar de eredivisie. En het feest ontstaat op het veld. De Wikse spelers sprinten het veld in. De staf omhelst elkaar, springt bij elkaar. Want dit is een unieke, historische gebeurtenis. Cambuur promoveert. En Jerris, honderden mensen hier op het Cambuurplein. En zorg nou eens. Wat een feest. En dat wie het Cambuurplein justerjong. Een explosie van geluk vond je hier plak op dit Cambuurplein. De spelers liet naar Jen onder supporters. Het feest waar binnen en boete viert. En nou is dit hetzelfde Cambuurplein. De rotzooi is oprommen en we moeten weer verder. Welkom bij een heel bijzonder Cambuurjournaal. Wat een bijzondere dag wie het voor Cambuur juster. Eindelijk wie het er. 2 jaar moesten er zo'n beetje op wachten om promoveren te kunnen naar de eredivisie. En doet dat juster gebeuren, ja, dan wie het echt net meer te houden hier in Ljout. Wij maken een extra lang Cambuurjournaal, waarin we hem alles gaan litten van wat er op Vretejoen in en boeten het Cambuurstadion gebeurd is. Maar we beginnen dit journaal bij de Toonsdie. Doet de spanning er nog op ziet, doet er nog niks wees weer en doet er nog voetballen weer moest. Toen hifken wij bij de laatste training alles eventjes de spanning van toch een hele bijzondere wedstrijd. Het is natuurlijk wel lekker spannend. Hè? En het is, we hebben 2 jaar naar elkaar werken gaan met een groep mensen. En als het steeds dichterbij komt, zoals nu op de laatste weekend, ja, is dat wel een stukje spanning, maar wel hele leuke spanning. Dus net spanning dat we nog bang zijn, nee, spanning dat we het goed van willen. Hè? Het wordt goed van. We hebben begrepen, de familie Muren, dat is de familie die alles uitrekent. Die vertelt jullie hoe het ervoor staat, hè? Ja, we kregen een weekje geleden, of 1,5 week geleden, kregen we een mooi schemaatje door van Rob. Dus waarin stond van, alle scenario's stonden erin, zeg maar. Dus daar hebben we ons een beetje aan vastgehouden en het bleek dus ook goed te kloppen. Ja, nu kunnen we zelf ook wel rekenen als we mogen winnen, dat we alleen nog op doelsaldo in te halen zijn, maar dat eigenlijk ook lastig wordt. Nou, ik hoop dat we een soort van iets misschien te vieren hebben natuurlijk morgen na de wedstrijd. Dus we weten allemaal dat het niet officieel is dan, maar dat het wel heel goed eruit ziet, ja. Een soort van misschien iets te vieren. De dekst die wel in, hè? Ja, natuurlijk. Dat doe ik. Ik ben niet voor niks een beetje verdediger, hè? Dus dat doe ik dan ook graag. Mochten je hem winnen, dan ben je hem officieus promoveerd. Ja, dat wordt je officieus blote onhingen. Hoe officieus is dat voor jou? Ook Jordi Neescoort zien? Nee, het is voor mij officieel. Als we morgen winnen is het officieel. Ja, en 40 goals of zo is het nooit weer in. We staan hier nu in het stadion en zocht naar het spandoek. Voor de club, voor de stad, voor gerechtigheid. En dat is dus eigenlijk waar de meeste Cambuur supporters het door hebben. En nu is dus die promotiekoorts is toch wel oeral zichtbaar. Vooral hier in de stad Ljouwert. Want oeral hing je echt vlagen. En ik praatte net nog met mijn man en die zei van... Och jongen, ik heb de hele nacht net sliepen kind puur van de spanning. De spelers die het voor Cambuur dwaanmatten in de wedstrijd in Helmond Sport binnen de verste naam van de Oranje Wieken. Dezelfde opstelling bij Cambuur als Vlienenwieken in FC Den Bosch. Spanning ek bij de directie van Cambuur voor wat misschien wel een historische joen worden in de clubskiernis van de Ljouwerters. We zeggen in de beginfase dat Cambuur een cadeautje krijgt. Antonia leidt hem op Muren. Is dit 1-0 al? Nee, want Muren rekt de bal net goed. En kan het cadeautje dat de Ljouwerters krijgen van de keeper van Helmond Sport, Stijn van Gassel, dus net uitpakken. Van Gassel, hij levert hem je samen in. De voorzet is prima van Antonia. Maar Muren rekt de bal net goed. Het blijft 0-0. 24 minuten spelen dan. Ja, had je zelfs een kans krijgen, maar hem net aanmeidje.
komt een schot op een goal van Sonny Stevens. En dan is wel de 1-0 aan de andere kant. Dan is er wel de 1-0 aan de andere kant. Jongen. In de 24e minuut komt Cambuur op F te staan. De voorzet van de linkerkant die kin in tweede instantie binnentikt worden door Jelle Gooselink. En Cambuur komt op F te staan in wat de promotiewedstrijd weer mat. Een tebekzetter voor de ploeg van Henk de Jong die het hem vlug revancheert. Dit is Hoedemakers, maar de stekbal die wel goed is. Dit is hem. Dit is Muren. Ja. Eerste instantie, tweede instantie, derde instantie. Pikt hij me dan toch in. En zo komt Cambuur binnen het Jelloeren dus al op lieken. Ze hichten gimboetenspul van Robert Muren. De topscutter van Cambuur, Matje Sankons, net Jan Verzels. Al had hij hier nog wel even wat moeite. Boeten het stadion brengt er voorzichtig al een feestje uit. Omdat Cambuur dus betiert op Ienien komt. Het wordt alleen nog mooier. Hoedemakers met de paas naar Michael Breij. Breij met de voorzet. Die komt uit bij Calon en die zit hem erin. Nou ja, dan maakt hij wat vaker zeggen zo. Michael Breij, zo komt hij nooit aan de bal. En zo houdt hij de beslissende paas. Oftewel de assist, oftewel een heel belangrijke paas. In de 44e minuut. Dan is het Isaac Calon die bij de binnenkant van de linkervoet de lange hoeken ziet. En daar mooi Stijn van Gassel passeert. En zo pakt Cambuur op slag van rechts terug de voorsprong. Jongen. En dan ging je lekker het skoft in. Maar daarna is Helmond Sport dicht bij de 2-2. Karim Loukili. Maar hier vanzelfs de liekmakker meidje. Cambuur komt goed wij en bleurt dus op die 2 in voorsprong. Maar IJs mat er nog een doelpunt bij. Dan de diepte bal van Bagura. Nou is Calon voort in de sectiemeter. Nou is hij er voorbij. Dan gaat hij onder. Penalty. Ja, penalty. Als Van der Graaf fluit het. Als Muren Cambuur op trein in zit ik in. Halve meter. Muren. Ja. Daar is hij, de trein in. En dan vieren zit het feestje weer mij zien aan. En Robert Muren, hij maakt het zien 34ste van het seizoen. Voor de fans reden om maar machtig naar het Cambuurplein te komen. Zocht verslagjouwer Onno Valkena. Het weet je nou heel die drokker hier op het Cambuurplein. Aan het begin van de joen win je een paar 100 mensen. Ze komen nou van alle kanten. Het gaat nou echt richting de duizenden fanatieke fans. Ja, en die willen niks anders als een feestje vieren. 20 minuten voor Tiert beslist Cambuur de wedstrijd. Oh, wacht even. Dit is een lekkere. Nou, dan moet hij er nou toch in. Soenje Sezon net. Die gaat erin. Een eigen doelpunt is het nummer 4. Nummer 100, Nummer 100, een eigen doelpunt van Helmond Sport. Jongen. Nou, dit is toch wel bijzonder aan hoor, hè? 100 doelpunten en dat die dan makken we door een verdierende van Helmond Sport. Ja, duizenden fans binnen hier en die loeken alle hier op hier naar de haartingang. Want we het toch wel verwachten dat Henk de Jong en een peer van de man van de selectie haar azen even Shell te zullen hier op het balkon. Van Soksat als een kwarte huldiging om even de fans te bedanken. Het is de bedoeling dat Elfsnien om 10 uur weer thuis is, maar ik zeg dat er net van komt. En wat een feest er op de bank. Die spelers die de hesjes al uitlussen. Alles uit het net werd. Het zie je maar. Scheidsrechter Van der Graaf. Meidje Rijnhoorn. Daar klinkt het laatste fluitje aan. Cambuur promoveert naar de eredivisie. En het feest ontstaat op het veld. De Wikse spelers sprinten het veld in. De staf omhelst elkaar. Springt bij elkaar. Want dit is een unieke historische gebeurtenis. Cambuur promoveert. Feest dat losbarst, het is gigantisch. Cambuur hier verliezen hier promoveren maten, doe badden het net. Maar nou gaat deze ploeg naar de eredivisie. Ja, dit mag nu. Een potje bier, hè? Dat hebben we verdiend. Hè? En hij smaakt ook goed. Ja, wat zie jij er ongelooflijk afgetopt uit, man. Is dat zo? Ja, nou, ik heb wel eens teruggekeken over de beelden van 2013. Dat was ook niet best, maar dit is ook niet... een raar jaar geweest, krankzinnig jaar. Zowel sportief, een hele hoop erbuitenom en eind goed, al goed. Ja, kan niet anders zeggen. Maar dat komt nu op zo'n moment wel eventjes allemaal bovendrijven, denk ik.
Ja, het was een rare dag. Ik moet zeggen, rond het stadion voelde je al de hele vanmiddag, de mensen kwamen steeds meer naar het stadion. Je voelde de vibe wel rondom de club toenemen. En we kwamen 1-0 achter, maar ik had wel het idee van dit komt goed. En het was een hele bijzondere dag. Heel bijzonder. Ik moet zeggen, de ontlading van 2 jaar, de frustratie van vorig jaar niet promoveren. Je ziet, aan de ene kant wil je daar niet te veel over hebben, aan de andere kant, dat voel je nog steeds. En dat zie je aan iedereen. Gelukkig, alles gaat volgens mij heel goed en gemoedelijk. Dus ja, prachtig. Hoe beleef jij dit allemaal? Want ik zag je een beetje in het hoekje zitten van het bordes, biertje erbij. Je denkt van, ach, ik laat het helemaal lekker rustig op me afkomen. Ja, nou ja, ik moet 30 glazen bier opdrinken, dus dan moet ik wel vroeg starten. Dus, hè? Nee, dit is fantastisch. Dit heb ik nog niet meegemaakt. Dus het is prachtig dat je dit na vorig jaar, deze ontlading met elkaar mag vieren. Ja, maar het is echt een ontlading, hè? Zo voelt het ook. Hè? De vulkaan stond echt op uitbarsten. 2 jaar lang frustratie. Het is er nu echt allemaal uitgekomen bij het publiek. Ja, dat was wel te zien, ja. Dus we moeten nu weer naar huis. Dus, maar goed, wat de trainer al zegt, we hebben nog een doel. En dan gaan we het nog een keer goed vieren. Want hoe beleef je zo'n dag? Want ja, je zit dan natuurlijk in Volendam en je weet natuurlijk, iedereen verwacht dat het moet gaan gebeuren. Iedereen verwacht dat van jullie. Maar ja, het moet natuurlijk nog wel gebeuren. Oh, daar gaat Sonny Stevens. Kom erbij. Ja, loop maar gelijk door naar de collega's. Ja, mag ik hier? Ja, natuurlijk. En dan, ja, hoe beleef jij zo'n dag? Ja, ik ben daar wel vrij rustig onder. Inderdaad. Wat heb je gedaan vandaag? Ik ben met mijn dochter. Ik heb met mijn dochter in de trampoline gezeten, een uurtje of 2. Lekker op en neer springen. En, ideale voorbereiding. Ja, nou ja, moet toch wat. Ik heb tijd zat. Dus, maar ik zeg al, thuis hebben we het er ook al over. We moeten wel eerst nog winnen. En ik weet, als we gewoon de normale dingen doen, dan winnen we deze pot ook. En dat hebben we laten zien. Ja. Hoeveel potten bier zei je ook alweer dat je moest opdrinken? Had ik het daarover dan? Ja, 30 zei je net. Nou, gaan we nu starten. Zet hem op, hè? Water. Fantastisch, kippenvel. Dat is gewoon één woord dat alles, zeg maar, denk ik, gewoon beschrijft. Als je ziet, we hebben het heel seizoen bijna zonder supporters gedaan. Alleen tot aan september waren ze hier nog. En dat was niet de volle bak. Je weet hoe het is, als het die volle bakken, dan gaat het koken. Ja, maar als je ziet hoeveel mensen net gewoon op het Cambuurplein stonden, dat is kippenvel. Dat ga je nooit meer vergeten. Heb je dan ook de tijd om daarvan te genieten? Of leef je in een roes? Nee, ja, wel. Het moment dat je sowieso gewoon op het balkon staat en je ziet al die mensen gewoon... Normaal staan de auto's. Dus nu zie je al die mensen, dat is echt niet te geloven. Dus ik denk dat het, zeg maar, wel gewoon compenseert. Ze zijn er dit seizoen helemaal niet geweest. En als je ziet met hoeveel man ze vandaag daar buiten stonden om samen met ons feest te vieren. Dat is geweldig. Maar dat zegt ook heel veel over de club. Dat zegt ook heel veel over de club natuurlijk. Het is een volksclub. Het is een club van de supporters. Dus ja, als je ziet hoe we met elkaar gewoon kunnen feestvieren, smaakt gewoon naar meer. Je komt uit Rotterdam, die omgeving. Je gaat volgend jaar in de Kuip voetballen, man. Ja, fantastisch toch? lekker weer op oude nest voetballen en dan tegen Feyenoord. Zeker, een hele mooie ervaring. Ik moet altijd nog denken aan die ene wedstrijd vorig seizoen, Telstar uit. Je stond nog niet zo vaak in de basis. Je maakt een doelpunt. Na die tijd heb ik een glimlach gezien bij jou van oor tot oor. Laat hem nog één keer zien. Oh, nee. Dat is een hele mooi moment. Mijn eerste goal natuurlijk. En ja, als je dan
ja, als dat zeg maar dan ook nog de bevrijding is. Maar nu, ik ga heel deze avond gewoon lekker met een brede glimlach staan en gewoon genieten van deze avond. Want ja, ze zeggen het heel vaak, dit maak je niet heel vaak mee. Ik ben nog maar 21, als ik dit al op zo'n jonge leeftijd al kan meemaken, moet je dat gewoon lekker koesteren en gewoon voor altijd meenemen. Genieten van jongen, ga een feestje vieren. Zijt Alex Bangura, de man met de mooiste glimlach van de Cambuur selectie. Iedereen wat er is gebeurd en ik denk dat ja, wat we dit seizoen hebben gedaan, dat het gewoon super knap is om hetzelfde te brengen als vorig seizoen, zelfs beter. En vorig seizoen waren we niet beloond, helaas. En dit seizoen ja, doen we het gewoon weer en vandaar dit shirtje, Justice, weet je. Dus Cambuur komt eraan en we zijn er. Je komt net van dat bordes af voor die duizenden mensen op dat Cambuurplein. Hoe was dat? Beschrijf dat eens. Ja, ik heb zoiets echt nog nooit in mijn carrière meegemaakt. Het is echt onbeschrijfelijk, echt fantastisch, heel mooi. En ja, dit is iets waar je over jaren, hier praat je hier nog over, weet je. Het is echt fantastisch om ze zo te zien voor het stadion. De steun wat ze ons geven, echt fantastisch. 2021, Isa, wat een jaar. Je wordt voor het eerst vader, je promoveert, je gaat kampioen worden met Cambuur. Dat kan niet beter, toch? Ja, dit is het allermooiste jaar. En, ja, ik wil echt iedereen bedanken. De supporters hebben ons echt gesteund, ook in deze moeilijke tijd. Dat ze niet in het stadion konden zijn. We zijn jullie super dankbaar. We hebben jullie steun altijd gevoeld. Ook een nieuwe kampioen zijn geworden of dat we gepromoveerd zijn. Staan jullie met massaal voor het stadion. We houden echt super veel van jullie. En ja, echt fantastisch. Echt serieus. Hoe vaak heb jij zo'n feestje meegemaakt als net? Niet. Eerste keer? Ja, ik ben nog nooit gepromoveerd, ik ben nog nooit kampioen geworden, dus laten we dan ook gelijk maar kampioen worden. Dat zou wel top zijn. Ja, maar dit hebben we ook bijna met z'n, ja, dat hebben we met z'n allen gedaan, maar ook bijna met 2 jaar lang met dezelfde groep. Ja. Er zijn misschien max 5 jongens of zo ja, afgelopen jaar bijgekomen en er zijn wat jongens weggegaan misschien. Dus ja, het voelt misschien als een heel lang seizoen, zeg maar. Dat je gewoon een heel lang seizoen zo met elkaar bezig bent en ja, bijna 2 jaar lang bovenaan staat. En ja, dat is, ja, dan mag je denk ik ook wel zo vieren met z'n allen. Ja, is dat geweldig, net. En de machine, hoe het leeft, is dat net normaal. Ja, de ontlading kwam er echt even uit, dat koesje. Ja, maar complimenten ik voor uw supporters. Hè. En ook hier zijn we lekker in huis. Als je bent er, ze laten ze chance, ze laten ze jaren en ze geven in huis. Ja, het is voor u echt geweldig. En ze had verdienen, hè. Dus je doet echt goed. En een compliment voor de politie, hè. Hoe de politie dit doet, is top. Het is toch een vreemde gewaarwording, hè? Want ja, er is al je kabaal om het stadion heen. Er is vuurwerk om het stadion heen, maar het stadion verder is leeg. Arie, gelukkig gaan ze dat niet in. En ik wist wat dingetjes. Hè. Ik heb een paar jongens die zitten erbij en die doen me dan berichten. Henk, er komt vuurwerk op dat moment en dat moment. Ah, dat volle vuurwerk willen we wel net. Ja, geweldig. Ja, vind ik zo leuk. En dan weet ik dat het komt, is hoor. En waar ik uitwedstrijden had, dan wist ik dat het kwam. En dan toch niet meestal dat het van hun club is. Maar wie is van uw club? Maar ik vind het zo leuk voor iedereen. En gewoon mijn hele club, mijn directie, de ploeg, mijn staf is uniek. Ik vind het mooi, Sander weer de jaren net, maar ik hoop dat Sander door de week is. En dan hebben we die er ook mooi bij en we knallen gewoon terug. Mooi hè? Prachtig toch? Kijk eens, daar zijn ze. Prachtig. Prachtig. Mooi. Lekker gebak. Ja. Top. Promotie, dat wie het doel, hè? Dat wie het heilige doel eigenlijk. En dat is nou gewoon binnen. Ja, dat is binnen. En dat gaat dus net met ontkomen.
wie ik heel wies mij. En dus just dat hele lastige wedstrijd met die laatste wedstrijd. Hè. Vaak is het 0-1 en dat zei ik laatst al, of 2-0 of 1-2. Je komt eerst nog achter. Ja, precies dit soort wedstrijden. Het is net meer top. Hè. De voetbal, als het begint in de competitie, dan begint in augustus, september, oktober spelen ze mooi voetbal. En daarna krijg je minder veel, dan wordt het minder. En dan krijg je een paar wedstrijden, dan rent het. En dan gaat het om punten en om prijzen en dan wordt het minder. Ja, maar bij mij worden goals. Hè. We gaan naar 100 goals, 100. Ja, maar kies toch een beetje rustig blijven, want ja, er is natuurlijk kampioen West, maar Cambuur al een keer. Maar de Graaf, bij Graaf is promoveerd, bij kampioen weer bij Harkema's Boys, bij kampioen weer bij Snits. Ja. Dan wist natuurlijk hoe zulke wedstrijden neer. Ja, dat wist u, hè? Mooi. Ja, ik weet hoe het gaat, ja. En daarom loop ik mooi rustig. En ik geniet er hartstikke bord van, ja. En we gaan aan een lekker biertje drinken en het ben hartstikke leuke dingen. Maar het went nooit daarin. Nee, het is wel leuk, hè? Ja, toch? Ja, toch? Ja, doe je schrikkelijk maar een voor jou, hoor. Ja, zo wat, ja, zo wat. En ik heb begrepen van Robert Muur, die moest 30 bier drinken. Ja, dat er wel. Robert jou nergens om. Een paar mannen dat, ja? Ja, een paar mannen. Hier hebben we heel hard voor gewerkt. Dat weten mensen van de buitenkant misschien niet heel erg, maar... Vertel eens, wat hebben jullie er allemaal voor gedaan? Want je zegt heel hard voor gewerkt, maar ja, ik werk ook wel eens hard. Nee, klopt. Ja, natuurlijk, iedereen weet wat er vorig seizoen is gebeurd, dat we niet zijn gepromoveerd. Terwijl we ook met een straatlengte voor stonden op de eerste plek. En dat nu dan officieus is, dat voelt gewoon fantastisch. Ja, het is officieus, maar voelt het wel stiekem officieel? Stiekem voelt het wel officieel, ja. Ik weet niet wat er moet gebeuren om dat het niet officieel wordt. Wat moet gebeuren? De concurrenten, er zijn er nog 2, Almere en de Graafschap, moeten eigenlijk alles winnen. Maar ze moeten nog een keer tegen elkaar. En degene die dan alles wint, moet ook nog eens een keer een doelpuntenverschil van een stuk of 40 goed maken in nog 5 wedstrijden. Ja, kijk, ik weet niet of dat ooit is gebeurd in de voetbalgeschiedenis. Het kan. Niemand wist dat er vorig seizoen dat het zou gebeuren dat de competitie stilgelegd werd en dat wij niet zouden promoveren. Dus dit zou ook nog kunnen, maar ja, stiekem voelt het wel heel officieel, ja. Want je stond net te feestvieren op het balkon. Met een biertje heb je nu ook in je hand, maar je houdt eigenlijk helemaal niet van bier, toch? Ik hou van bier, ik hou van alles, ja. Je bent meer van Jack Daniels, dacht ik. Ja, ik ben ook van de Jack Daniels. Maar als er een feestje gevierd moet worden, dan ben ik van alles. Dan maakt het eigenlijk niet uit wat? Dan maakt het niet uit voor mij. En ik denk dat we dit gewoon verdiend hebben. En ja, dit voelt echt heel goed. Echt waar. Ja. Willen we het nog hebben over de wedstrijd? Over een lastig begin en 1-0 achter? Nee, dat wil ik niet. En dat hoeft ook niet, want het gaat om de 3 punten. En we hebben het hele seizoen echt laten zien dat wij gewoon de beste zijn. Met kop en schouders. Dat zeg jij. Jij denkt het, ik zie het. Kijk, het is nog niet zeker dat we kampioen zijn. Weet je, want Nee, maar het voelt wel zo. Het voelt zo. We zijn gepromoveerd. Dat was ons eerste doel. Nu moeten we door. En we zijn op de goede weg. We zijn op de goede weg, kom op zeg. Wat is dit nou toch? Nee, jullie hebben steeds gezegd van, voor ons is het allerbelangrijkste promoveren. Daar gaat het om. Eigenlijk willen we gewoon promoveren. Maar nu merk ik aan alles dat jullie zoiets hebben. Nou nee, we willen helemaal niet alleen promoveren. We gaan gewoon voor het kampioenschap. We staan er goed voor. Hou nou toch op. Luister, we staan er goed voor. Een bal is rond en een kat in het nauw. Klopt, dat heb je goed gezegd. Maar we staan er goed voor. Als we volgende week winnen, dan zetten wij weer een goede stap. Weet je, nu gewoon echt genieten van dit resultaat. En ik ben echt heel erg blij. Ik weet niet of jullie dat kunnen zien, maar ik ben echt heel erg blij met dit resultaat. En dat we naar de Eredivisie gaan, officieus, dat is onbeschrijfelijk. Ik denk dat jullie wel een aantal goede stapjes nu hebben gezet. En dat jullie inderdaad op de goede weg zijn om misschien, heel misschien, wel kampioen te gaan worden.
Dat heb je goed gezegd, zeker weten. Gefeliciteerd. Dankjewel. Top. En proost hè. Topper. Top, dankjewel hè. Hoi. Yo, lieve schatten allemaal. Hé, wat moet je naar beneden? Wat geweldig dat jullie hier zijn met z'n allen. Klasse, hé. Top! En dit... Hey, dit is een feestje van ons allemaal. Alleen, dit is nog niet het laatste feestje. Want ik denk dat... We willen ook kampioen worden. We willen ook kampioen worden. We willen de periodetitel winnen. We willen, ik hoop in mei dat we nog iets heel leuks kunnen doen als alles weer mag. Maar we gaan door. Ik wil jullie namens de jongens bedanken voor de geweldige steun voor dit jaar. Echt geweldig. Wat ik net al zei, we gaan nu even iedereen helpen. We hebben nog veel meer feestjes die gaan komen. Maar nu, ja kut dat ik het moet zeggen, maar nu moeten we gewoon naar huis gaan. En dan... Even van Sander van der Heijden zingen met z'n allen. Geweldig. En volgende week is Sander van der Heijden er ook weer. Die is erbij. En volgende week misschien wel weer feestje. En nu allemaal lekker naar huis bier drinken thuis. Yo! Maar ga nu alsjeblieft lekker naar huis, dan hebben we volgende week weer feest, hè? Niks verduren wat dan ook. Lekker bier drinken, lekker bier thuis drinken. Tot de volgende keer. Hoi! Henk, hoe is dit? Ja, dit is mooi. We moeten binnen. Ja, we moeten binnen.
hoort niemand. Ja. En Erik Schouten komt erbij. Jongens, van harte gefeliciteerd. Erik, ik zie je hier uit je bol gaan. Zo heb ik je nog nooit gezien dit seizoen als verstandige aanvoerder. Mag toch ook na 2 jaar of niet? Huh? Mag wel een keer toch? We hebben het verdiend met z'n allen. En we gaan een mooi avondje van maken. En hopelijk nog een paar mooie weken. Hoe is dit, joh? Ja, het is koud inderdaad. Ja, maar... Gewoon je shirtje uit. Ja, dat is niet best. Hoe was dat, jongens, net op dat bordes? Ja, fantastisch. Ja, je hebt het gezien natuurlijk. Ik weet niet hoeveel man er was, maar kan jij ze tellen? Maar nee, ja, dat was wel even... Ja, er zijn wel wat boetes, ja. Maar... Ik weet het niet, maar... nog een paar loopjes daar ook. Nee, maar dat was wel genieten, ja. Ik kan niet anders zeggen. Ja, hoe was het voor jou, Mees? Ik bedoel, je komt uiteindelijk van Jong AZ. Dit is je 2e jaar, nou ja, zeg maar in het echte betaalde voetbal. En dan maak je dit direct mee. Ja, kan niet beter kunnen wensen, hoor. Nee, vanaf het begin hebben we elkaar zitten, dus het puur genieten. En ja, wat we gepresteerd hebben met z'n allen, het is 2 jaar lang. Is gewoon buiten aard natuurlijk. Dus nee, dat is beter dat ik niet kunnen wensen. Zeker niet. Het zit niet mee, Erik. Het is al zo koud en dan is je biertje ook nog koud. Ja, die moet ook koud zijn. Maar god, het is echt koud. Ja, het is echt ik duik zo snel douchen. Zijn we klaar? Of, nee, we gaan nog even door natuurlijk. We gaan nog even door. Er komt Maarten Pauwels ook nog. Kijk, de wissels die doggen nog wat loopjes. En die willen onmoedigen terug wat horen. Erik, jij bent de aanvoerder van dit zootje ongeregeld. Wat een opluchting was dat, denk ik, bij die 2-1 vlak voor rust. Had je toen in de gaten, deze is binnen? Nou, de 2-1 viel nog wel mee, de ontlading volgens mij. De 3-1 was meer ontlading, want we moesten nog een hele helft. Maar ja, Helmond deed het goed, de eerste helft. En ze bleven voetballen. Wij iets minder. Even goed nog wel wat kansen gecreëerd, denk ik. Lullige goal tegen. En ja, tweede helft zet je terecht. Ondanks dat zij ook nog 2, 3 hele grote kansen kregen. Waar we eigenlijk de beelden op hebben gezien dat ze veel de bal terugtrekken vanaf de zijkant. En toch gebeurt net. Dus ja, daar moeten we vanavond nog eventjes op terugkijken, ja, denk ik. Ja, we beelden gaan bekijken, denk ik. Ik hoop dat het klaar staat. Ja, ik hoop dat de trainer straks nog wat beelden heeft. En Barto even aan de gang, dus nee, die zetten wel even aan het werk. Ja. Super sub, Maarten Pauwels komt er ook even bij met een livestream. Ga douchen of niet? Nou, nog 1 vraag dan, Erik. Je stond net op dat bordes met die aanvoerdersband voor die duizenden mensen. Wat dacht je toen je daar stond, toen je om je heen keek, toen je die fakkels zag, die mensen? Niet normaal. Ik heb mijn familie gebeld, videobeld en ik heb gewoon 10 minuten staan filmen omdat ik dacht, wat gebeurt hier allemaal? Het is natuurlijk corona, maar was niet vanaf te zien en terecht ook trouwens. Want ook die supporters hebben hier 2 jaar lang op gewacht en dit jaar mochten ze helemaal niet in het stadion zijn. Dramatisch. En toch waren ze er elke keer met fakkels bij de brug. En nu waren ze ook hier. Ja, het was echt niet normaal. En ik hoop dat het nog mooier wordt straks. Jij bent vrij, jij mag douchen. Er staan nog 2 naast je. Mees Hoedemakers die heeft dorst volgens mij. Mees, nog 1 vraag. Nou, eentje dan nog. Eentje dan. Eentje snel hoor. Wat gaat er nu nog gebeuren vanavond? Er worden wel een paar biertjes gedronken, denk ik. Ja, dan hou ik het nog licht, denk ik. Nee, dat wordt ook even opwarmen hoor, een beetje binnen. Ik denk, er moet even wat alcohol in, nog iets meer. En dan, gaan we er wel met de groep natuurlijk en de staf en iedereen die bij betrokken is, gaan we nog een paar drankjes doen. Maar ja, ik zag het weekschema. Morgen 10:30 trainen. Nou, dat denk ik niet. Nou, dat denk ik niet, als ik heel eerlijk mag zijn. Daar zorgen we wel voor hoor. Gaan we gewoon naar binnen. Je staat hier te stotteren van de kou, man. Even uitslapen morgen hoor. Mees, geniet ervan vanavond. We staan in de eerste divisie. Cambuur is officieus promoveren. 82 punten uit 34 wedstrijden. Almere City kan, als het alles wint, op een liekes punten komen. Maar Cambuur had nog een volle better doelsaldo en is dus wis van de eredivisie. De Graafschap en Almere spelen letter dit weekend. Komen dus nog in actie. Onderaan is FC Den Bosch de hikkensluiter. En ons zag hier dit Cambuurjournaal. Wat een feest wie het in Ljouwt, Justerjon. Maar we zijn nog net klaar. De competitie is nog net klaar. Er is nog meer te hebben. Cambuur kan nog kampioen worden. Dat zou komende vreed misschien al wel gebeuren kunnen in het AVA-stadion in Alkmaar. Als de Ljouters optreden in Jong AZ. Wij zijn er zelfs bij. Houden de omroep goed in de gaten, want we maken hier extra programma's als het nodig is. En extra lange programma's als het nodig is. Maar één ding is wis. Sneun weer te werk. Maar het Cambuurjournaal. Hopelijk wordt de kampioen Cambuur. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.